Hey allemaal, welkom bij deze nieuwe video. Vandaag is de allerlaatste kerstlook van 2017. Ik had jullie al verteld, het eerste look wilde ik een beetje zacht houden, een beetje subtiel, maar toch een beetje feestelijk. En de tweede look wilde ik echt mee uitpakken. Iets meer kleur, iets meer gedurfd, flinke wimpers. Dus ja, dit is de tweede kerstlook. Hij is vooral een beetje geïnspireerd op meer een avondlook. Een beetje de zwoele winternachten. Dus een beetje dat blauw en een klein beetje zilver, een beetje lila erin. En toch ook een lipkleur die net even iets meer laat zien dan gewoon een nude lip. Ik zou zeggen, veel plezier met het kijken van de video. En ik hoop dat jullie voor jezelf wat uit kunnen halen voor jullie eigen kerstlooks voor dit jaar. Ik begin natuurlijk met een gereinigde en gehydrateerde huid. En ga de Tarte Foundation aanbrengen. En ik gebruik ook een vloeibare highlighter. Deze ga ik eerst aanbrengen op mijn huid, zodat ik een mooie glow krijg. En dan breng ik de Hybrid Gel Foundation aan van Tarte. En door dit samen te combineren krijg je een hele mooie dekking, maar ook een hele mooie glow over je huid. En dit blend ik helemaal uit met de Beauty Blender. Dan gebruik ik de Brow Vogue Conditioning Primer van Benefit. Deze gebruik ik alvast als basis voor mijn wenkbrauwen. En voor een beetje extra dekking gebruik ik de Full Cover Concealer van Makeup Forever. Tarte Shape Tape Concealer ga ik uiteraard gebruiken onder mijn ogen. En ook dit vervaag ik met de Beauty Blender. En dan ga ik de losse poeder van Chanel gebruiken om eerst een beetje te baken onder mijn oog. En daarna ga ik mijn T-zone een beetje afpoederen. De ogen laat ik nog heel even opzitten en daarna ga ik alles mooi blenden. En deze neem ik uiteindelijk ook mee. En dan is het tijd voor de ooglook. Ik heb één oog alvast gedaan, dus we gaan gauw verder naar het andere oog om te laten zien hoe ik deze look heb gemaakt. Ik begin natuurlijk met een basis, de Urban Decay Eyeshadow Primer Potion. En die breng ik aan over mijn gehele ooglid. Dan gebruik ik een Tarte potlood en daarmee ga ik in mijn waterlijn. En dan ga ik mijn wenkbrauw inkleuren. Ik gebruik hier het Grooveproof Brow Pencil van Benefit. Dan burstel ik dit even door. Daarna gebruik ik een iets kleiner potloodje en daarmee ga ik net even de details wat scherper maken en iets meer haartjes tekenen. En ook dit kam ik uiteindelijk helemaal door. En dan gebruik ik een brow gel van Benefit. Ik gebruik de highbrow onder mijn wenkbrauw en dit vervaag ik met een wat stomper kwastje. Om het een beetje te highlighten en mijn wenkbrauw iets strakker te maken. Ik ga Tarte Toasted Palette gebruiken voor de basiskleuren en ik gebruik eerst de kleur S'more voor onder mijn wenkbrauw. En daarna ga ik de kleur Latte gebruiken voor in mijn arcadeboog en deze blend ik helemaal uit met een MAC 217 kwast. Dan is het tijd voor wat kleur. Ik ga de kleur Osiris gebruiken uit het Anastasia Prism Palette. En die breng ik aan de buitenkant van mijn ooglid. En dan ga ik uit de Tarte Toasted Palette gebruiken de kleur Fireside. En deze breng ik aan in mijn Outer V. En deze blendt heel erg mooi met de kleur Osiris mee. En dit ga ik helemaal uitblenden zodat het helemaal mooi in elkaar overloopt. En dit blend ik nog eens een keer door met de kleur Latte. Daarna ga ik een cut crease maken met een klein beetje concealer aan te brengen op mijn ooglid en hem net even een beetje uit te carven. Zodat de ooglook net even iets strakker wordt. En dan gebruik ik ook de kleur Dimension uit het Anastasia Prism Palette en die breng ik aan in mijn ooghoek. Zodat die echt mooi overloopt met de kleur Osiris en wacht gewoon geduldig tot het mooi blendt. En als laatste gebruik ik de kleur Lucid uit de Anastasia Prism Palette in mijn binnenste ooghoeken. En wauw, wat is deze kleur glimmend en super mooi. En ik doe ook een klein beetje onder mijn wenkbrauw nog aanbrengen voor net iets meer glow.
En voor iets meer diepte onder mijn oog gebruik ik nogmaals de kleur Fireside, zodat die net even een beetje mooi doorloopt naar de onderkant toe. En dat is natuurlijk tijd voor een winged liner. Ik gebruik hier de NYX Epic Ink Eyeliner Pen. En dit is dan de ooglook zonder nepwimpers, maar natuurlijk ga ik ook nepwimpers gebruiken. Ik gebruik deze van Huda Beauty. En dan is dit de uiteindelijke ooglook. Ik vind hem echt super tof geworden. Dan gaan we verder met de rest van het gezicht. Ik ga eerst de Hoola Bronzing Powder gebruiken om iets meer kleur terug te brengen in mijn look. En hiervoor gebruik ik de Hoola Kwast. Dat doe ik ook een klein beetje langs mijn kaaklijn. Dan ga ik blush opdoen. Dit is mijn Hourglass Ambient Lightning Blush in de kleur Mood Exposure. Deze gaat mijn wangen net even ietsjes meer voorzien van een kleurtje. En voor glow ga ik deze Meraki Cosmetics highlighter gebruiken in de kleur Clio. En dit is echt een super mooie highlighter. Hier breng ik hem droog aan, maar als je hem vochtig zou aanbrengen, dan zou die echt van je gezicht afknallen. Het is echt een hele mooie highlighter. Dan is het natuurlijk tijd voor de lippen. Ik ga eerst MAC Soar gebruiken als lippotloodje. En als lipstick gebruik ik Amorous van MAC. Dit is een satin lipstick in een beetje een oud roze kleur die net even iets donkerder is. Perfect voor deze look. Ik gebruik de D-Slick Setting Spray van Urban Decay. En dan is deze look helemaal klaar. Dit is dan de uiteindelijke look. Dit is mijn kerstlook nummer 2 voor 2017. Het is net even iets koeler van kleur, net even iets gewaagder. Maar eigenlijk perfect voor de kerstdagen. Nou, dan is dit de uiteindelijke look. Ik ben heel erg blij met deze kerstlook. Ik vind ook deze heel erg goed gelukt. Ik zie ook echt dat ik er steeds meer plezier in krijg, omdat het gewoon steeds beter lukt. Dan heb ik iets in mijn hoofd en denk ik, ja, weet je, tof. Dit wil ik graag gaan maken. En als het dan ook nog uitpakt zoals ik het in mijn hoofd heb, dan ben ik super blij. En dan kan mijn kerst in ieder geval niet meer kapot. Ik wil jullie heel erg bedanken voor het kijken naar deze kerstlook. Maar natuurlijk ook naar de vorige, want daar waren jullie ook heel erg enthousiast over. Vond je het nou een leuke video? Doe natuurlijk even je duimpjes omhoog. En abonneer natuurlijk op Shark Academy als je op de hoogte blijft van mijn nieuwe video's door op die rode abonneerknop te rammen. Ik wil jullie alvast hele fijne kerstdagen wensen. Geniet er lekker van. Lekker met familie of misschien gewoon lekker met vrienden. Mijn kerst dit jaar is in ieder geval weer lekker volgepland. Ik ga met kerstavond, dus dat is vanavond als jullie dit zien, ga ik lekker gourmetten thuis. Op eerste kerstdag ga ik met mijn ouders en mijn oma lekker wokken. Dus gaan we ons lekker volvreten. En op tweede kerstdag ga ik naar de musical On Your Feet, de nieuwe musical. Dus ja, dat vind ik ook wel echt super tof. Laat een reactie achter en vertel wat jouw plannen zijn met de kerst. Heel erg bedankt voor het kijken en tot de volgende video. Doei!